Hij weet alles van gin tonic. Jurgen Lijkops. Dit is echt een droom, dat jij mij nog gaat uitleggen wat gin en wat een goede gin tonic is. Want je werkt in het restaurant Glorious. En je gaat een internet gin tonic lijn ga je openen. Absoluut. Een website, hè? Internetwebsite. Ja, afgelopen donderdag is de website... Afgelopen donderdag, dat was 3 dagen geleden. Absoluut. Is de webshop Gin Tonic Shop opengegaan. Is het een succes? Nu al? Absoluut. Na 3 dagen al? Absoluut. Geweldig. Ja. Net niet gecrashed. Net niet. Vertel. We gaan zo meteen de plaspauze in met een heerlijke gin tonic die wordt gemaakt door Jurgen. Wat is het geheim van een goede gin tonic? Net zoals bij een kok moet je de juiste componenten, productjes samen combineren. En ja, dat geeft het ultieme resultaat. Ja. Nou, maak wat. Maak een gin tonic. Zullen we beginnen met iets geparfumeerd? Ja, maar niet uit als er wat gin in zit. Oké. Goed. Wel, we nemen een heel groot ballonglas. Hè. Groot ballonglas. Groot ballonglas. Ik zal het zeker vol genoeg doen. Oh ja, als het een groot is. Je kunt ook bloemvazen gewoon pakken. Gewoon een bloemenvaas kun je ook pakken. En doen we eerst ijsblokjes in. Absoluut, daar beginnen we bij. Kun je al je gins dan bij jou bestellen op die site? Als ik zeg alles... nee, maar veel. Toch veel, absoluut. Ja. Ook Hendrix? Sure. Oh, het geheim van Hendrix is de komkommer. Die hebben we absoluut bij. Prima. En de roze blaadjes. En dan wil ik, omdat je spreekt over Hendrix... Oké, zullen we starten met Hendrix? Ja. Ik voel dat het een van jouw favorieten is. Die pis ik gewoon s'avonds, weet je dat? Zoveel drink ik. Maar die stukjes komkommer, die blijven Die pis ik niet. Nee, alleen de Hendrix. Dus we starten met die Hendrix. We hebben een groot bolglas. Dus het ruikt anders dan wat s'avonds. Dus ja. Oké, we hebben onze komkommer. We gaan dat mooi verdelen. We nemen 2 schijfjes komkommer, doen we er zo in. Lekker, goed. Lekker. En ja, de lente is volop bezig. Ja. Goed, bij mij begint de lente al op 11 oktober, hoor. Ah, oké. In Tenerife dan? Nee, gewoon met gin tonic in bed. Wel, nu, omdat je sprak over komkommers en over rozen... Wat ik vind En over gin, hè? Ja, absoluut. Een topcombinatie. Nu moet je echt... Ik ga niks vertellen, maar wat ruik je? Je moet er boven ruiken, niet erin. Hè? Rozen ruik ik. Absoluut. Klopt dat? Absoluut. Ik ruik roze. En Hendrix gin is, dat is geparfumeerd eigenlijk met rozen en komkommer. Nu, dit is... Niet te veel, niet te veel, niet te veel. Nee, wow. Nu moet je muziek draaien. Ja, te laat. Dat is de eerste gin. Oh, mensen, dit is het allerleukste onderwerp van het hele seizoen. Manneke-paal. Hier word je heel rustig van. Heel rustig van. Proost. Maak maar een volgende, ja? Ja. Oké. Zal ik er iets minder in doen? Nee. Niet zo gek doen. Ruik je het? Proef je het? Wel, nu gaan we totaal iets anders doen. We gaan heel mooi long. Dit is de ultieme combinatie eigenlijk erbij. Hè? Jij wil niet? Oké. Zo lekker, mensen. Doe dit thuis niet, hè. Dat is heerlijk. Kun je allemaal bestellen op die site. Ja. Wat ga je nu maken, kleine gin? Wel, nu gaan we ook een heel geparfumeerde, fruitige gin serveren. En we gebruiken gin zelf. Dan moet je hier eens aan ruiken. Oh. Het is niet alleen proeven. Oh, zo. Pure mandarijnen. Oh, dat waren mandarijnen. Ja. Ik dacht dat het gin was. Wij moeten naar de plaspauze. Zometeen na de plaspauze hebben we onder andere Tom Goegebeurt. Dat is onze gewone lichtgewichtheffer. We hebben Michael natuurlijk met onze prinses Stephanie. En nog een grote verrassing met blinde geleidehonden. Na de reclame, zometeen het tweede deel van Manneke Paal. Tot zometeen.